Welkom allemaal bij de Bestuurders Bootcamp bij Leer Alles Over Den Haag Doet. Haal meer uit Den Haag Doet. Haal meer uit Den Haag Doet. Dit is Cor van Oosten. En dit is Sietke Geert. En we beginnen meteen. Nou, take the floor. Nou, wat ik in dit kwartiertje even met jullie wil doornemen is... Nou, de meesten zijn wel bekend met Den Haag Doet, neem ik aan. Maar er zijn een paar punten die je kunnen helpen met meer informatie verkrijgen van vrijwilligers als ze gaan solliciteren op je vacature. Nou, ik ga eerst even beginnen met een pagina die belangrijk is voor jullie. En dat is de organisatiepagina's hierbovenaan. Aan de slag met Den Haag Doet. Nou, je hebt natuurlijk allemaal een account voor jullie organisatie, dus dat is bekend. Je vacature plaatsen, mocht je nog vragen over hebben, kun je gewoon even het filmpje bekijken. Na het plaatsen van de vacature is belangrijk, daar kom ik later op terug. Wat doe je met vrijwilligers die gesolliciteerd hebben enzovoort. Nou, dit is even een overzichtje van de organisatiepagina. Ik zie dat ik niet ben ingelogd. Ik heb inloggen met je code, ziet. Maar ik wil even laten zien met de vragenlijst enzovoort. Even dit. De muis moet ik erin nemen. Neem het hier naartoe. Ik ga eens naar. Nou, vind jij het en ik het. Ja. Die vecht naar boven. Ja. Ik neem even de muis over. Ja, even naar jou daar, ja, en dan even naar Den Haag Doet. Oké, nou, wat we laten zien is, je kunt, als je een vacature geplaatst hebt, we gaan nu even naar een vacature toe, als je er eentje pakt gewoon. Stel, je hebt vacature gemaakt, via Bewerk. Oké, de vacature staat online. Wat makkelijk is, is dat je een welkomstmail instelt. Dat doe je door beneden te scrollen in de pagina. Naar beneden, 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 beneden. En dan krijg je daar ineens even omhoog. Voeg een standaard welkomstbericht. Toe voor nieuwe aanmelders. Nou, waarom is dit belangrijk? Nou, iedereen wil een bevestiging in zijn leven hebben natuurlijk. Dus als iemand gaat solliciteren, kun je een standaard bericht inplaatsen. Zo van, hallo, leuk dat je hebt aangemeld. Ik neem zo spoedig mogelijk contact met je op. Het is belangrijk omdat de vrijwilliger dan weet van, hé, ze hebben mijn aanmelding gezien en er wordt aan mij gedacht. Dan kun je ook gebruiken bijvoorbeeld van, ik ga vakantie. Jo, ik ben nu met vakantie, in 2 weken ben ik terug. En dan neem ik contact met je op. Je kunt altijd dat bericht verwijderen. Dat is heel makkelijk en je kunt het weer aanpassen. Dat is een goede tip voor een vrijwilliger. Is het heel belangrijk dat hij gewoon even bevestigd wordt dat hij gesolliciteerd heeft. Een ander punt is, als je naar de linkerkolom gaat naar vragenlijsten. Even naar de linkerkolom. Oh ja, de platen, sorry. Even de vragenlijsten op aanmaken. Stel dat je een vacature hebt gezet van oké, bijvoorbeeld bestuurder. En je wilt wat meer informatie hebben van degene die gesolliciteerd heeft. Nou, je kunt de titel gebruiken, dus gewoon de titel van je vacature. Bestuurder gezocht, ik noem maar wat op. Dan ga je naar select je contactpersoon. Als je er meer hebt, kun je gewoon keuze maken. Dan ga je de vraag toevoegen. Nou, je kunt zeggen van bijvoorbeeld, als je datum kiest, kan je zeggen van, per wanneer ben je beschikbaar? Misschien informatie die je wilt hebben. Je kunt ook zeggen naar een kort antwoord. Zeg oké, wat is je werkervaring bijvoorbeeld? Dat kun je vragen. Dus hier kun je gewoon mee spelen. Je kunt een single choice, een soort drop-down maken van dingen die je wil weten, waar ze een keuze moeten maken uit een paar opties. Dus dit kan je enorm helpen met je vacature, met je vrijwilliger te benaderen, omdat je dan wat meer informatie van tevoren hebt. Nou, dat is heel belangrijk om te weten. Hoe ga je dat inplaatsen? Dan ga je even weer naar je activiteit toe. Pak er maar eentje. Ook weer bewerken. En dan ga je de vragenlijst toevoegen. Ja.
En hier heb je dus je vragenlijst aangemaakt. Je gaat erop staan. Als je meer hebt, kies je de juiste vragenlijst. Dat alles. En je slaat op en that's it. Hier gaan we even uit. Nou, niet. Het is. Nu gaan we eruit. Dit is de vragenlijst, de welkomstbericht. Wat ook belangrijk is, bijvoorbeeld voor een vacature, we gaan even helemaal eruit. Is een vacature ook een beetje levendig maken? We gaan even weer naar een vacature toe. Ja, maakt niet uit. Leer bewerk. Zeg dat je naar beneden zegt dat je een heel leuk YouTube-filmpje hebt over de werkzaamheden die gevraagd worden. Nou, het is heel makkelijk erin te plaatsen. Je gaat even naar omhoog, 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 omhoog. Uitgebreide omschrijving. En dan zie je die balk daarboven. Zie je een movie clip boordje of zo. Die klik je aan. Daar kun je de URL van de YouTube gewoon erin plaatsen, opslaan. Die bepaalt wel even de positie waar dat filmpje moet komen natuurlijk. Je slaat hem op en je hebt een filmpje op je vacature. Heel erg leuk om voor een vrijwilliger dat hij weet van, joh, dit zijn mijn werkzaamheden. Hey, leuk, interessant, meer smooth voor je vacature, zeg ik altijd maar. Nou, dat is die. Dan wil ik terug naar, even naar de hieruit. Ja, activiteit. Ja, gewoon als daar. Nu wil ik even, als je één vacature neemt. Nee, even terug naar activiteiten. Even laten zien. Ik klik maar even op vraagteken bij één van deze. Dat maakt niet uit. Die klik maar even aan. Oké, dan ga je even naar boven, mijn naam. Oké, je ziet, je krijgt een mail als iemand gesolliciteerd heeft met of vragenlijst of whatever. Daar krijg je een mailtje van en dan heb je een gesprek gehad met iemand die zegt, nou, die vind ik helemaal perfect. Is een heel dringend verzoek van ons aan jullie om de status van de sollicitant aan te passen. Het is belangrijk voor jezelf dat je weet van welke heb ik aangenomen, welke staan op de reservelijst. En het is voor ons heel erg belangrijk om te weten van, joh, hoeveel reacties is er op een vacature binnengekomen? En we moeten ook verantwoording afleggen natuurlijk. Dus vandaar, doe eventjes de match of geen match of op de reservelijst. Dat is heel makkelijk en het is zo aan te passen. En het helpt ons en het helpt jullie ook. Dan hebben we deze gehad. Over het vacature nog eventjes, als je die hebt gemaakt. Als je de een vacature aanklikt. Kun je natuurlijk even weer bewerken. Nou, je hebt welkomstwoord, eventueel vragenlijst, je hebt een filmpje erbij gedaan. Je scrolt naar beneden en je zegt bijvoorbeeld, nou, het is ook voor Engelstaligen beschikbaar. Dan hoef je alleen maar de maak zichtbaar voor Engelstalige vrijwilligers en wordt automatisch vertaald en doorgeplaatst naar Volunteer de Heek. Dus kijk even of het geschikt is ook voor Engelstalige vrijwilligers. Dat is een beetje wat ik wilde doorgeven over de tips voor de vacature. Dus meer informatie. En ander ding is wat even teruggaan. Ja, je bent een vacature. Dat is ook een belangrijke status, maar nog een belangrijke ding is naar beneden. Ja, naar beneden, helemaal naar de tekst. Activiteiten. Wat vaak gebeurt is onder voeg tekst aan je activiteit om deze beter vindbaar te maken. Activiteit is enorm belangrijk. Waarom is dat belangrijk? Je klikt op de werkzaamheden aan die de vrijwilliger moet doen. Dit correspondeert met de activiteit die de vrijwilliger wil doen. Dus daar wordt in het systeem een match op gemaakt. Stel dat je nu een vacature hebt voor bestuurder en je doet er niks in tikken. En een vrijwilliger gaat zoeken aan de front naar vacature voor bestuurder en je hebt niks ingevuld. Komt jouw vacature helemaal niet onder het kopje bestuur op de vacatures. Dus we merken vaak dat het overgeslagen wordt en we proberen het allemaal te corrigeren voor jullie. Maar doe het wel, want je bent zo vindbaar. Als je dat niet doet en je hebt geen vrijwilligers, dan is dat een reden dat je geen vrijwilligers krijgt, omdat de activiteit niet is aangeklikt. Nou, dat is een beetje wat ik kwijt wilde. Ik weet niet of jij nog wat wil, Sietje, maar even kijken. Nou, wat nog wel handig is om te weten, is dat er verschillende soorten pagina's zijn. Zoals bijvoorbeeld, even kijken hoor, ik zoek vrijwilligerswerk. We hebben bijvoorbeeld vrijwilligerswerk in jouw buurt. En daar staan de vacatures op stadsdeelniveau. Dat proberen we ook onder de aandacht te brengen in de verschillende stadsdelen. Dat de vacatures zijn te vinden op stadsdeelniveau. Dus dat mensen ook direct daar naartoe kunnen gaan. Zo hadden we bijvoorbeeld
een festival afgelopen zaterdag. En hebben we enorm deze stadsdeelpagina gepromoot. En daar staan, kijk, allemaal verschillende vrijwilligers, vacatures, inloosduinen. Wil ik het even doorgeven, dat is misschien belangrijk om te weten. Soms heb je een stad zoals zeg maar Zegbroek en dan is het de werkzaamheden in de hele wijk. Dus je hebt niet echt een straat. Dan kun je dat natuurlijk niet de straat van de werklocatie invoeren in de vacature. Maar het is wel Zegbroek. Pak dan alleen de vacature, de postcode van Zegbroek. Zet dat dan in de locatie. Dan wordt die doorgeplaatst naar de pagina Zegbroek of Loosduinen. Dus je hoeft niet per se een straat te hebben in de buurt. Maar alleen een postcode van het stadsdeel. En dan zet plaats hem ook door. Even kijken. Wat is nog meer handig om te weten? Ik vind de organisatie wel belangrijk. Want daar staat veel informatie bij voor vrijwilligersbeleid. Voor organisaties. Oh ja. Inderdaad. Hier heb je bijvoorbeeld een... als jullie vragen hebben over vrijwilligersbeleid. Die kun je hier vinden. Dus een voorbeeld vrijwilligersovereenkomst en een intentieverklaring. Ook veel informatie over een vrijwilligersvergoeding. En over de Haagse Polis, ook niet onbelangrijk. Hier staat de brochure. En mocht je interesse hebben om je organisatie of je vrijwilligersbeleid op een hoger plan te krijgen, dan kun je ook nog gaan voor het Haagse Keurmerk. Dat is in drie workshops schrijf je dan eigenlijk je Haagse of je vrijwilligersbeleid. En als je dan geslaagd bent, dan krijg je het Haagse keurmerk. Wat betekent dat je doet aan goed vrijwilligerswerk. Dat je goed voor je vrijwilligers zorgt binnen je organisatie. En daarom is die pagina voor dat bijverdienen daarboven heel belangrijk. Ook voor je vrijwilligers. Je kunt gelijk een antwoord geven van, joh, ik zit in de bijstand. Mag ik wel wat bijverdienen of zoiets? Of, daar staat informatie bij van de Belastingdienst, van de UWV enzovoort. Dus het is ook een service naar je vrijwilliger toe in het intakegesprek. Dat je gelijk een antwoord kunt geven. En dat maakt je ook professioneler natuurlijk als je gelijk kunt antwoorden. Ja. Dus alles op de naad doet. En wat ook niet onbelangrijk is. Dus voor ik ben vrijwilliger kun je naar volgende cursus of een e-learning. Maar ook bij organisaties kun je naar trainingen. En dan kom je terecht op Den Haag Doet, de vrijwilligersacademie. En hier staan alle trainingen die gegeven worden voor vrijwilligers en voor organisaties. In dit geval natuurlijk op de organisatie- en bestuurderspagina. Hier vind je bijvoorbeeld ook alles wat we dus het komende jaar nog aanbieden. En volgend jaar. Dus ook handig om te weten dat die er is. En wat handig is dat als je zelf een training hebt die je aan wil bieden, dan kan dat via hetzelfde account als dat je hebt op Den Haag Doet en Volunteering. Ja, alleen je gaat dan even naar denhaagvrijwilligersacademy.nl en daar log je in met dezelfde code. Ja. Oké. Okay. Ik denk dat wij een beetje kunnen afronden, toch? Qua dit. Ja. Ik weet niet of er al vragen zijn. Nog één, wat ik nog wel zat te denken, tip. Als je niet vanochtend bij de training was van Marja, op 28 november is er nog, die kun je ook hier vinden, een training van het werven van vrijwilligers. Daar wordt ook ingegaan op het schrijven van de vacaturetekst. En dat is op 28 november. Even kijken of ik hem zo snel kan vinden. Oh, sorry, ik zeg het verkeerd. 8 november en 22 november. Die staan hier. Dus, ik zeg, kunnen we afronden? Ja, we kunnen nu wat vragen beantwoorden, maar we zijn natuurlijk altijd bereikbaar. 070-302-4419, service@denhaagdoet.nl. En dat is het een beetje, ja. Misschien nog even de volgende app kijken waar we het kunnen vinden. Misschien op Den Haag Doet. Wat willen ze vinden? Oh, hier. Er komt de homepagina, daar staat het dus ook. Logo aanklikken. Sorry, ik ga helemaal verkeerd, mensen. Hier, dit is het laatste. Hier onderin kun je ook vinden hoe je ons kan bereiken. Ja. En wie we zijn. En dan zie je die foto's nog erbij. We zijn, lijkt me of we daar knapper zijn. Ik weet het niet. Maar. Nou, dank jullie wel. En we sluiten nu de opname af. En dan komen we bij jullie terug.